Niet iedereen kan met de vakantie naar buiten. En zeker niet als die vakantie een week of zes duurt, zoals dat voor de schooljeugd het geval is. In vele steden en dorpen worden van gemeentewegen of door particuliere comité's dan ook vakantiespelen georganiseerd, die ten doel hebben de jeugd in die lange periode op prettige wijze bezig te houden. Amsterdam heeft voor de kinderen een hele serie aardige spelen op touw gezet, zoals een autopetwedstrijd op de Nieuwmarkt, waar wij deze opnamen maakten. Het ging er allemaal heel gemoedelijk en heel gezellig toe. En niet alleen de kinderen, maar ook de ouderen hadden er plezier in. De races waren inspannend voor de jeugdige deelnemers, spannend voor de jeugdige toeschouwers. Het vakantiecomité Amsterdam, dat de Spelen in samenwerking met het bureau jeugdzorg organiseert, verricht er een zeer nuttig werk mee. Tussen twee haakjes, dat er prijzen te verdienen waren, spreekt vanzelf. En dat de kampioen gehuldigd werd al evenzeer.